Ik had twee knappe broers. Ja. En ik was zelf een beetje de mislukte. Ik was echt heel lelijk in mijn puberteit. Echt waar? Ja, echt waar. Maar ik was wel leuk, denk ik, want ik had wel vriendinnen. Maar nee, ik heb op mijn 13 jaar, is mijn 13, 14, begon mijn kin ineens gigantisch te groeien. Oké. Okay. Dus ik had echt een beetje tijd. Werd je dan gepest of niet? Nee, ik werd niet gepest op school, maar ik werd wel nageroepen op straat. Pommaksmoel riepen ze dan mee. Nee. Jawel, echt waar. Ah, oh, serieus? Ja, echt waar. Het regent binnen zeker. Godverd. En dan, ja, maar wel heftig. Zo. Ik trok mij dat niet echt aan, maar ik had wel zoiets, oké, van mijn uiterlijk moet ik het niet hebben. Dus ik ga een andere manier moeten zoeken om mij te wapenen in het leven. En dan ben ik ook wel zo taal en humor en is dat een soort van verdedigingsmechanisme geworden. En ben ik dan, ja, daar zo. Ik denk dat ik daardoor ook wel mondiger ben geworden. Maar dat had wel consequenties. Ik was best wel onzeker, want je ziet wel je vriendinnetjes die allemaal wel mooi zijn. En bij mij was het zelfs zo erg dat mijn tanden elkaar niet meer raakten op een gegeven moment, omdat die ondertanden echt zo waren. Dus ik durf ook niet goed in het openbaar te eten. Als ik at, dan at ik zo. Oké. Okay. Omdat ik dus probeerde om zo weinig mogelijk mijn gebit op elkaar te zetten. Wat heb je toen gedaan? Hebben ze er iets aan gedaan? Ja, op mijn 17e hebben ze mij moeten opereren omdat ik ook echt last had van mijn maag. Ik kon niet meer goed kauwen. En dat was wel een gigantische transformatie. Want mensen die dat niet wisten bijvoorbeeld, dat ik geopereerd ging worden, die herkenden mij achteraf niet meer. Maar? Ja, en ik heb dat toen niet om esthetische redenen gedaan, maar ik ben nu wel heel blij dat gebeurd is. Want als ik nu foto's terugzie van toen, dan... Ik kan daar moeilijk naar kijken. Ik vind dat nog altijd heel erg. Maar je bent nu een toffe, mooie vrouw. Wat meen je? Ja, maar ik heb wel... ik denk hoe dat je voelt als tiener, dat blijft wel in je hoofd. Mm-hmm. Ik ga nooit van mezelf zeggen dat ik een mooie vrouw ben. Ik ga dat nooit vinden. Ik kan wel zeggen... Ah, het is oké. Okay, maar dat is het dan ook zo.